ik ben Jan. Hoi. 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 Hey, wat ga jij doen met deze... Ik moet morgen optreden. Oké. Okay. Dus ik ben net even langs geweest om fotootjes te maken voor Facebook. Een beetje reclame maken. En wat ga je nu doen? Ik ga nu weer naar huis. En mag ik jou een stukje volgen? Ja, voor mij wel. En woon je al lang in Volendam? Ja, mijn hele leven al. Geboren en getogen? Ja. Er wonen natuurlijk ook heel veel bekende muzikanten hier. Dat klopt. Nick van Simon woonde daar en Monique woonde. Ik woon nog steeds daar. Daar zo? Ja, om het hoekje. En hier ging ik naar school vroeger. Ja? Dus ja, altijd een beetje rond die mensen. Ja, die kwam je wel vaak tegen. Maar ik doe wel iets anders. Ik maak bijvoorbeeld geen Nederlandstalige muziek. Wat maak jij dan? Een beetje meer in de traditie van Bob Dylan, Elvis Costello. Oh. Maar dan wel met een eigen draai eraan. Ja, mag ik zo wat horen? Ja, dat kan. Ja? Ja, hier woon ik. Hier woon je? Ja. Zo. Nou. Between work, wear and school attire, I lose track of my week. I try keeping my shirts clean, but get spaghetti on my plate. But I'm wounded and I'm bleeding. So. Wow, holy fuck. Bedankt. Heel erg mooi. Bedankt. En die heb je zelf geschreven? Ja, ja. Ik schrijf al mijn nummers zelf. En wat is je droom qua muziek? Royal Albert Hall zou heel mooi zijn, maar dat is... klein beginnen. De klein beginnen. Nou, vrienden van me stonden met Alaska vorige week in Paradiso, grote zaal. Wauw. Dus als je binnen Nederland doelen hebt, is dat grote zaal Paradiso. Maar ja, ik ben al heel blij met die cd die binnenkort uitkomt. Dan besta ik fysiek op een schijfje. Ja. Dan, ja. En is dat de eerste keer dat je fysiek bestaat? Ja. Op een schijfje? Ja, dat is de eerste keer. Dus daarom ben ik spannend, er... Spannend, ja. Ja, daarom vind ik het wel spannend inderdaad. Ja, het zou leuk zijn dat u dan over 5 jaar niet alleen Monique Smit en Nick en Simon en Jan Smit wonen, maar ook Roy. Palingsound 3.0. Palingsound 3.0. Ja, dus, ik hoop dat ik daar deel van uit mag maken.